voor Brainport 2020 een enorme ambitie geformuleerd met elkaar. Om een grotere bijdrage te leveren aan de economische kracht van Nederland. Een top 3 positie in Europa en een top 10 positie in de wereld te creëren. En een van de grootste uitdagingen die we hebben is om te zorgen voor voldoende technisch talent. Voor technisch geschoold personeel. En het gaat daarbij zowel om de knappe koppen als om de gouden handjes. Dus om kenniswerkers op het wetenschappelijk niveau, maar ook om vaklieden op mbo-niveau. Als ik kijk naar de kenniswerkers die wij binnen Extreme hebben, dan kan ik als werkgever zeggen dat zij op dusdanig cruciale posities zitten dat ik gewoon niet zonder deze mensen de R&D-ontwikkelingen zou kunnen blijven doen. De serviceactiviteiten zouden niet voortgezet kunnen worden. Dus voor ons zijn ze van cruciaal belang. Voor het aantrekken van internationale kenniswerkers denk ik dat we over de hele wereld moeten kijken, maar zeker ook dichtbij. De RWTH in Aken is voor ons een belangrijke universiteit, de grootste technologische universiteit van Europa. En ook in Leuven zitten natuurlijk heel veel kenniswerkers die opgeleid worden en die we ook moeten verleiden om naar deze regio te komen. Je ziet dat er een trend ontstaan is de afgelopen jaren dat er helaas minder studenten kiezen voor beta-richtingen. Terwijl als ik het vergelijk met Duitsland, er zijn juist meer studenten die kiezen voor beta-richtingen. Dus ik zie in die zin wel een ontwikkeling dat steeds meer bedrijven toch ook over de grens zullen moeten gaan kijken om daar vandaan zeg maar, ook de medewerkers te kunnen halen. Internationale kenniswerkers zijn ook voor het midden- en kleinbedrijf van groot belang. Bedrijven als DSM, maar ook Philips en ASML vragen van het MKB ook steeds meer om te participeren in productontwikkeling. En dat betekent dat ook zij hooggesneld personeel nodig hebben en ook het MKB zal dus internationaal moeten werven. En er is denk ik nog wel een voordeel. Internationale kenniswerkers op alle niveaus brengen ook internationale netwerken mee. En ook MKB-bedrijven exporteren heel erg veel, dus dat is zeker interessant voor ze. Doordat zij zeg maar, deze regio komen, maken zij het aantrekkelijk voor ondernemers om zich hier te vestigen. Als ik even ook als voorbeeld de Universiteit in Aken neem, jaarlijks iets van 38.000 studenten zitten daarop. Het is ontzettend aantrekkelijk voor ondernemers om zich in de regio Zuid-Limburg te vestigen, om de vruchten juist te plukken van de universiteiten die zich in deze driehoek bevinden. Zonder internationale kenniswerkers kan Zuid-Nederland zijn ambities gewoon niet waarmaken. Dan denk ik dat we economische groeipotentie die we wel hebben met elkaar gewoon niet realiseren. En dat zou echt doodzonde zijn.